Van Jude. Mining na Marilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Kriti. Wrijven of raspen. In het Suriname zijn er verschillende betekenissen voor dit woord. En het is natuurlijk belangrijk om rekening te houden met de context ervan. Letterlijke activiteiten die er plaats kunnen vinden met het woord griti zijn bijvoorbeeld het wrijven van je oog, griet je eye, of het raspen van cassave, griti cassaba. Het kan ook voorkomen als een figuurlijke omschrijving. En dan betekent het iets als je lichaam of jezelf tegen iemand aanwrijven of tegen iets aanwrijven. Voor griet je skin tapwansma. Zullen we een voorbeeldzin doen? Mi e griti wan cassaba, tapu wan griti. Ik rasp de cassave op een ras. Je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong!